Heb ik toch een rot leven? Ah, nou niet echt. Kijk eens wat er staat. Kijk nou eens even wat dit weer is. Ook weer een lekkere slagschip. Dat is een De Soto. Dat is een beetje een soort Chrysler. Dan maar, maar. Dit is een zwarte Christine. Christine. Ik ben weer helemaal opgewonden van de adrenaline. Want ik ga natuurlijk weer een stukje rijden. Helemaal geweldig. Gewoon opnieuw laten spaken die wielen. Dat is bijna... Nou, is gewoon nieuw staat. Echt, kijk wat de vleugels... Als je de Keemees vliegen. En dit ook is zo mooi. En voor mij gaat die ook. Gaat die ook? Ja. Nou, dan kan je dus helemaal in liggen. Kijk, dan kan je helemaal in liggen. Oh, wat zie je maar. Oh, wat is die leuk. Ik kan hier niet meer uit. Oké. Goed. Nou, wat een geweldige mooie auto. Je zou zeggen, komt de uitlaat. Maar hier zit de uit. Nep uitlaat. Zien het, je ruikt je kolk in de tank. Ook hier heb je twee persoonsbanken. Je kan erin liggen, slapen, alles. En ook weer een speciale automaat. Ja, kijk, dit is helemaal speciaal. Kijk, in De Soto Fire Sweep. Nou, we gaan een stukje rijden en geniet mee. We gaan genieten. Ja, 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 ja. Toet, toet. Dat zijn nog de echte toeters. Ja, het is wat anders, hè? Ja. Ah, hij pingelt, dus ontsteek ze iets te vroeg. Ik moet hem even wat later zetten. Dat is niet zo best voor de motor, hè? Oh, kijk nou eens. Oeh. Oeh. De motor loopt niet helemaal lekker, daar kennen we even wat aan gemaakt worden. Dat doen we ook natuurlijk. Ook dit is een cabriolet en daar zit dan geen platenspeler in, maar slechts een radio. Er zitten zelfs van die antennetjes achterop. Zie je? Als je achteruit rijdt, Mercedes heeft dat ook ondertussen al 1983 had, die, weet ik, 93. Ging die achteruit, ging die antennetjes omhoog. Dachten ze natuurlijk ook lekker snel te zijn. 1958, deze auto. Nou, we gaan werken bij Don. Hij werkt er niet aan. Zal ik er voorbij gaan? Nee joh, je moet je lekker van genieten. Zoals ik. Heerlijk. Porsche, alsjeblieft. Ja. De zwarte Christine. Gisteren had ik de rode Christine. Wat was het eigenlijk? Een Dodge? Oh ja, een Dodge. Royale, royale. Dat was ook wel... Ja. De spiegel is op de voorkant. Oh. Oh, het zit vol in de spiegeltjes, leuk joh. Ja, je kan ook achteruit kijken. Ik zal het ook eens even openmaken dadelijk. Ja. Ja, nou ja. Mooi weer. Lekker om te cruisen. Nou, die mevrouw die rijdt ook maar zonder. Die kijkt nog ineens. Kijk, is doof. Waarschijnlijk doof. Ja. Ja. 1985. Ja. Hetzelfde bui als mijn broer, maar ja, die is helaas niet meer. Zo dan. Zou die ook remmen? Ja. Ja, dat is. Ja. Ja, je moet, met oude auto's moet je ook gewoon rijden. Want als je stilstaat, is het gewoon achteruit gaan met die auto's. Dat is niet de bedoeling, hè? Die automaat vind ik toch wel heel apart. God, zo is gewoon nieuw staan. Ik zeg, deze ziet voor mij mooier eruit als die ik gisteren had. Ja, ook hier even onder de motor te kijken. Echt bijna nieuw. Geluidstroomdynamotje weer. Maar echt, ook de onderkant zie je inderdaad met het andere filmpje. Het is gewoon nieuw. Hoe gaat het zo mooi? Echt een mooie shot. Ja, ik vind hem mooi. We gaan hem afsluiten. Ik ben helemaal blij.